Benam met aantal vluchtelingen en de locatie konden net op een soort stiepe rekenen. Dags binnen de inwoners net bevast geen opvang. De komst van roegwaai 100 vluchtelingen kan wel op een meerderheid rekenen, als ze maar net te lang in het dorp bloeien. Van de 1200 uitdeelde enquêtes kwam goed 90% in volle waarom. Daar grote tevredenheid van vastzitter Rosier van het Dorpsbelang. Ik vind eigenlijk dat het niet anders kan. Je moet als je als dorpsbelang en betrokken bewoners iets met je dorp gebeurt, dan moet je zorgen dat je daar voor het hele dorp met elkaar voor staat. Nou is het dus onder de gemeente Zuidwest-Friesland om aan de slag te gaan met de uitslag van de enquête. Wij bloeien zitten met het feit dat wij nou verder werkje moeten om te zien wat wil het koa exact, wat vinden wij. Misschien dat het gebouw wat er komen zou, dat die nijbouw efter dat kloostercomplex liet worden kennen. Dat we klooster meer broeken kennen, dat we weten het al ja net. Maar ik ga hier wel dingen lezen waarvan ik denk, daar moeten wij nog even goed naar zien.